Ik sta hier Masha? En? Rick. En jij hebt me een mail gestuurd. Waar ging dit over? We willen weten wie het eigenlijk bij de tandarts ging. Ja, en we zien vandaag dus bij de tandarts. We hebben een afspraak gemaakt. En ik vind het toch wel wat spannend, want ik kreeg allemaal die apparaten en zo dan in mijn mond. Wie vind jij dat eigenlijk? Nou, ik vind het niet zo spannend. En dicht dan? Dat is wel leuk. Leuk! Nou, kom gewoon naar binnen. Leuk, kan je me niet voorstellen. Hallo, we hebben vandaag een afspraak bij de tandarts met z'n drieën. Dat klopt, ja. Paulien van de Kinderkrom, hè? Klopt. Neem maar even plaats in de wachtkamer. Dankjewel. Hey, ik moet eigenlijk best wel vaak naar de tandarts. Want ja, ik heb een beugel en dan moet ze van alles aan sleutelen. Maar wie zit dat bij jou? Ik moet 2 keer per jaar naar de tandarts. Aha, en dicht dan? Ongeveer hetzelfde. Oké. En poets je je tang vaak? Ja, Wie vaak? 2 keer. Dicht dan? Ook 2 keer. En heeft er iemand wel eens gaatjes gehad? Nee. Nee, mis. Aha. Dus je poets je tang zo goed dat je geen gaatjes krijgt. Paulien van de Kinderkrom. Hallo. Hoi, aangenaam, Paulien. Dag Paulien, ik ben Rijn. Ik heb vandaag 2 kinderen meegenomen, Rick en Masha. En zij wilden wat meer weten over het beroep tandarts. Jij had een vraag. Was er nou zo leuk aan om tandarts te zijn? Het is het mooiste beroep van de wereld, want wij zorgen ervoor dat monden gezond blijven. Waarom is tandenpoetsen eigenlijk zo belangrijk? Nou, als je niet tanden poetst, dan kunnen tanden en kiezen ongezond raken. En dan kunnen er gaatjes ontstaan. En daar heb ik wel een voorbeeld van. Kijk, dit is een kies. Aan de buitenkant ziet het er mooi uit. Maar als hij niet goed gepoetst wordt, dan komt daarboven een gaatje. En als je dat dan openmaakt, met dit model, dan zie je in één keer wat er gebeurt. Als je niet poetst, krijg je een gaatje. En dat gaatje zorgt ervoor dat je pijn krijgt, want hier zit de zenuw van de kies. Maar misschien kan Masha mij meehelpen om in de stoel te gaan zitten. Dan kan ik bij jou in de mond laten zien hoe kiezen eruit kunnen zien. Om te beginnen ga ik eerst handschoenen aandoen. En zetten we de lamp even goed. En dan pakken we een spiegel en een zonde erbij. Dat wil eigenlijk zeggen een spiegeltje en een telstok. En dan gaan we tellen. 15, 16, 17, 18, 19, 24, 25. Ja, die telt bijna wel voor 2. Zo groot dat die is, hè? Maar dat zijn er 24 bij elkaar. En dan zie je ook meteen waar het woord melkkies vandaan komt. Want ze zijn zo wit als melk. En de ware tanden waar je heel je leven mee moet doen, die zijn wat donkerder. Nou Masha, dat ziet er geweldig uit. Blijf goed doorpoetsen, dan blijft jouw gebit zo mooi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20, 21, 22, 23. 23, dat is er eentje minder dan bij jou. Ja? Ja, dat komt omdat deze hoektand er nog niet is. Nu jij, hè? Nou, Rick ging in mijn plaats, toch? Ja, dat klopt. Maar we zijn natuurlijk allemaal heel erg benieuwd hoe het met jouw beugel gaat. Nou jongens en meisjes, dol leg ik dan. Ik wil eigenlijk niet. Masha, waar zit mijn hang vast? Vind ik toch wel wat fijner. Nou, ik vind Paulien toch wel een hele grote meid, hoor. Dan gaan we bij jou ook even kijken hoe de beugel eruit ziet. Een beugel zorgt ervoor dat de tanden en kiezen weer heel mooi recht komen te staan. Daar zorgen die slotjes en die draadjes en die elastiekjes allemaal voor. Het is heel belangrijk dat je het goed schoonhoudt, want anders ontstaan er gaatjes rond de slotjes. Maar ik kan je namelijk ook nog aanbevelen om bij de mondhygiëniste eens langs te gaan. Die kan je alles vertellen over het schoonhouden van gebitten.
Oké, dan gaan we door dadelijk even hier. Hey, en dit is ook nog een vraag, toch? Wat moet je eigenlijk doen om tandarts te worden? Heel veel en hard leren. Eerst op de lagere school, dan de middelbare school en dan op de universiteit. Een hele moeilijke opleiding, maar Laurie, die hiernaast werkt, kan je nog meer vertellen over de opleiding. Zij is pas afgestudeerd. Waar kunnen we die vinden? In de herfst. Ah, hey sterfs. Hey, moeten we naar binnen? Ah, jij moet Laurie zijn. Hallo, Hoi. Laurie. Wat een jonge tandarts. Ja, ik werk nu 1 jaar als tandarts. Wat leuk. Hey, dit is een vraag, hè? Vertel. Welke opleiding moet je hebben om tandarts te worden? Nou, na de basisschool ga je naar de middelbare school en dan ga je naar de richting VWO. Dat duurt 6 jaar. Na die school ga je naar de universiteit, naar de opleiding tandheelkunde. Die opleiding heb ik gevolgd in Nijmegen. Dat is de school waar je leert voor tandarts. Hey Rick, dit is ook nog een vraag, toch? Waarom heb je voor tandarts gekozen? Het leek me heel erg leuk om met mijn handen bezig te zijn en mensen te kunnen helpen. Als je kiespijn hebt, is het heel erg fijn dat je bij de tandarts terecht kunt die jou van de pijn afhelpt. Hé, maar ik hoorde dat jullie ook nog naar de mondhygiëniste gingen. Klopt. Ja, die is in de kamer hiernaast, in de winterkamer. Oké, nou dan zullen we door maar eens heen gaan. Kom. Oh, hier is de winterkamer al. Hoi. Hoi, Hoi, Paulien. Cynthia, Hoi. mondhygiënist in de praktijk. Nou, gezellig. Hier heb ik Marcia en Rick. Nou, de tandarts heeft ons doorverwezen naar jou. En jij zou ons alles kunnen vertellen over het onderhoud van mijn beugel. En natuurlijk van het gebit. Nou, wat ik eigenlijk doe in de praktijk is kijken hoe de mensen poetsen, eventueel aanpassen. En ook kijken als mensen of kinderen een beugel krijgen, hoe ze die het beste kunnen poetsen. En hoe kan ik mijn beugel dan het beste poetsen? Nou, het beste kan de beugel gepoetst worden zoals we normaal ook poetsen met de elektrische tandenborstel. Of soms met de handtandenborstel. Zou je ons dat ook kunnen laten zien? Ja, dat kan ik jullie laten zien. Dat zal ik laten zien door middel van een gebitsmodelletje, zodat het extra duidelijk is. Dan heb ik wel jullie hulp nodig. Zou jij deze vast willen houden? Nou, dat is een voorbeeld van een beugel bij de boventanden. Heb ik een speciale borstel. Zien jullie hier iets speciaals aan? Vertel. Daar is een gat. Dit gat zit erin, zodat we de elektrische borstel over het plaatje, de bracket noemen wij dat, heen kunnen plaatsen. En dat we er omheen heel goed schoon kunnen houden. Nou, wat voor de beugel geldt, goed poetsen, geldt natuurlijk ook zonder beugel. Goed poetsen, 2 keer per dag poetsen, goed tussen de tanden en kiezen schoon houden, zodat we tandplak eigenlijk wegpoetsen en daarmee problemen voor de tanden en kiezen voorkomen. Ja, duidelijk. Hey, Laurie vertelde strakjes dat ze aan de universiteit gestudeerd heeft. Maar wat heb jij eigenlijk gestudeerd? Nou, ik heb niet op de universiteit gestudeerd, maar een hbo-opleiding gedaan. En dan de opleiding mondzorgkunde gevolgd. En dan word je eigenlijk mondhygiënist. Een 4-jarige opleiding in Nijmegen ook. Was dat moeilijk? Het was een zeer pittige opleiding, maar ja, als je iets wilt, dan lukt het. Nou, ik kan jullie nog veel meer vertellen over het beroep en de praktijk. Maar helaas staat mijn volgende patiënt al te wachten, dus ik moet verder. Oh, jammer. En ja, hartstikke bedankt. We zijn weer een heel stuk wijzer geworden. En dan succes met je werk verder. Tot ziens. Nou, dat waren ons bezoekje aan de tandarts. Wie vond je het? Ik heb heel veel geleerd. En dich? Interessant. En zien alle nog vragen beantwoord? Ja. Gelukkig. Heb jij nu ook een vraag waarvan je denkt van dat moet ik Keerkrom gewoon uitzoeken? Stuur dan een mailtje naar jippe@keerkrom.nl en dan komen we weer langs.